Ja, een beetje tegen mijn gewoonte in, maar tradities zijn om gebroken te worden, ga ik mij eerst wenden aan de spreker. Spijtig genoeg ben ik een groot stuk van zijn uiteenzetting is mij voorbij gegaan. Het Latijn is ook maar gericht aan een deel van de gemeenteraad en ook het Frans is mij niet helemaal machtig, dus vandaar mijn excuses dat ik niet de volledige draagwijdte van zijn tussenkomst heb kunnen vatten. Laat het ons duidelijk zijn dat het hier niet gaat om de figuren van de koning en de koningin, aangezien wij ras-echte republikeinen zijn. Het is dus zo dat wij inderdaad, wat was het grote probleem? We zijn op de website terechtgekomen. En daar lazen we dat er een collegebeslissing was om de werken te vervangen. En uiteindelijk, u zal al gemerkt hebben dat wij de collegeverslagen ook lezen als fractie. Dat is ook onze taak. En we konden geen enkele beslissing binnen dat college terugvinden over die vervanging. We hadden ook nergens geen consultatie gezien van de kunstenraad, een adviesorgaan, dat ons gemeentelijk patrimonium beheert. We hebben heel wat kunstwerken in gemeentelijk bezit. En er is op geen enkele manier een bevraging geweest naar die kunstenraad om daar te zeggen, ja kijk, we willen graag het gemeentehuis wat verfraaien. En we zouden graag andere werken zien. Zij zijn tenslotte de experten, of kunnen toch zeker een heel goed advies geven. Ik las ook op de website dat er nog geen kunst in de gemeenteraad hing, in het gemeentehuis hing, hier in deze raadzaal. En ik vond dat ook een beetje oneer aandoen aan het werk dat jullie daarachter zien hangen, van Mike Klaarhout. Toch een heel gerenommeerde kunstenares, niet alleen in Vlaanderen, maar ook ver daarbuiten. Dus ik vond het allemaal nogal raar. Daarom hebben we ook de vraag gesteld of dat de schepen van cultuur, de kunstenraad, waarom dat hij die kunstenraad niet geraadpleegd heeft. En we zien nu dat ze weg zijn, ook daar hebben we geen collegebesluit over teruggevonden om het terug weg te nemen. We vinden het spijtig dat de adviesraden in het prille begin van deze legislatuur niet ten volle gehonoreerd worden. En we zouden dan ook graag hebben dat inspraak en die adviesraden die we zo koesteren, we vragen mensen om zich daarvoor te engageren voor die adviesraden. Dat is niet altijd een opgave voor die mensen, maar die doen dat met hart en met nieren, die doen dat met heel veel plezier. Maar je moet ze daar dan ook in kennen en in waarderen voor de rol die zij spelen. Dus wij hopen dat deze, laat maar zeggen, ondoorzichtige, snelle, getroffen maatregelen, dat weer niet een voorbeeld is van de kracht van verandering. Laat ons dan als republikeinen toch maar de ouderwetse, degelijke, van nodige inspraak voorziene beleidsbeslissingen zien terugkeren. Bedankt. Dus dat ik even antwoorden, want die staat uit het college kwam na overleg. En ik ga niet alles beantwoorden, maar ik denk de essentie van uw vraag, want daar heb je gelijk. Ik heb zelf contact gehad, direct begin februari, met de voorzitter van de kunstenraad. Die kwam direct, de Franse mensen zullen die wel kennen, die kwam direct langs en die vroeg een onderhoud. En na dat onderhoud begin februari hebben we een brief geschreven. Ik ga hem met jullie goedkeuring gewoon voorlezen, want ik denk dat dat alles kadert en een antwoord is op de vraag. Dus aan de voorzitter van de kunstenraad, geachte heer Franse, beste Theo. In aanvolging van het informele gesprek met de burgemeester dat u had begin februari even dit schrijven. Naar aanleiding van het tentoonstellen van kunstwerken van Schotse artiesten in de raadzaal vroeg u waarom u als voorzitter van en of de hele kunstenraad niet voor advies werd geraadpleegd. Nederig moeten wij bekennen dat we in ons enthousiasme om de Schotse kunst te promoten
compleet vergeten zijn om u in uw raad te raadplegen. Noem dit een vergissing, een beginnersfout, zijn we te voorbarig geweest. Alvast onze welgemeende verontschuldigingen hiervoor. Het is geenszins de bedoeling om uw werking in twijfel te trekken, laat staan u in uw raad te negeren, wat betreft adviezen aangaande kunst. Het is ook zeker niet de bedoeling om u niet te betrekken bij ons beleid. Wij willen u daarom uitnodigen om ons advies te willen verlenen aangaande de in de toekomst tentoongestelde kunstwerken van Schotse kunstenaars in onze openbare gebouwen. De initiële bedoeling is, was, om in de raadzaal om de 6 maanden een mogelijkheid te bieden aan een Schotse kunstenaar om bepaalde werken, liefst met een Schotens thema, in de kijker te plaatsen, om zo de Schotse kunst en onze Schotse kunstenaars te promoten. Ook de piste die u tijdens dit informele overleg voorstelde om niets te hangen, omdat het aanwezige behangpapier al decoratief genoeg is en de kunstwerken enkel de aandacht afleiden van de monumentale schouw, willen we bekijken. Graag hadden we hierover uw advies gevraagd. We willen dan ook vragen of u deze materie in een volgende vergadering zou willen behandelen. In afwachting van dit advies wachten we met het eventueel ophangen van Schotse kunstwerken. Kunst en vooral onze kunstenaars zijn belangrijk voor de nieuwe beleidsploeg. We gaan er dan ook vanuit dat u deze visie deelt en hopen op een verdere prettige en positieve samenwerking. Nogmaals onze verontschuldigingen voor de miscommunicatie. Met vriendelijke groeten voor het college van burgemeester in Schepen, Maarten Vuister, burgemeester Lieve de Smet, Schepen voor Cultuur. Dus dat is vertrokken naar de Theo Fransen, omdat we inderdaad een adviesraad hebben. We hebben een kunstraad. Dat is een volledig, is er eigenlijk niemand van het college nog gedacht. Gewoon niet over gedacht, dat is niet van slechte wil. We hebben dat zo proberen recht te zetten, maar dus de essentie van uw vraag hebben gelijk en we gaan dus advies vragen aan die mensen. En Theo heeft mij laten weten, dat was hij? Dat? Ja, dus dat ze dat in de nieuwe... Hij was zelf nu, zou op vakantie zijn met de stemming, maar vanaf dat de nieuwe is geïnstalleerd, gaat hij daar rekening mee houden. Of gaan ze daar advies voor vragen. Dus daar, ik denk dat dat de essentie was van het betoog. De website heb ik zelf niet gezien, dus daar kan ik niet over. Ja, ik zou daar toch duidelijkheid willen over hebben. Hoe dat het komt dat een info-ambtenaar, die gewoon toch in opdracht werkt, vermeldt op de website dat het een beslissing is van het Schepencollege, terwijl dat er geen beslissing is van het Schepencollege. Dus ik zou daar toch graag duidelijkheid over krijgen. 1. 2. Ik hoop dat er ook naar mevrouw Matten een communicatie gaat. En dan niet omdat de sossen gezegd hebben dat het eruit moet. Maar ik hoop dat ook daar de bestuursploeg haar verantwoordelijkheid neemt en zegt dat zij daar een beetje voorbarig ten tonele gedragen is. Want ik vind dat nu ook een beetje oneer aandoen. Ik ken mevrouw Matten ook persoonlijk. En zij heeft haar eigen gewaardeerde werk. Dus ik vind het erg onrespectvol nu. Ze is ook opgedraafd in een bode van Schotten in een grote artikel. En ik vind dat een heel jammerlijke manier nu. Dus ik zou ook graag zien dat er naar mevrouw Matten ook een schrijven, een gefundeerd schrijven, waar dat het bestuur haar mee culpas laat. Maar ik zou toch ook de duidelijkheid willen, want ik kan me niet voorstellen dat een infoambtenaar volledig zelfstandig die dingen op de website zet. Dat schept van communicatie doorgeven aan mevrouw Matten wordt er inderdaad gesproken voorlopig, want we willen die helemaal geen oneer aandoen. In afwachting van het advies van de kunstraad gaan die schilderijen opgehangen worden bij mij in de bureau. Het zal gecommuniceerd worden. Ja, collega's, voorzitter, we willen toch ook onze mening over dit dossier geven. Onze fractie is niet treurig op het verdwijnen van de portretten van de 2 co-burgers, waarop we jarenlang moesten aankijken. We zijn blij dat het voorstel van onze fractie, destijds door mijn voorganger Jos Meeuws, hier geformuleerd, tijdens de legislatuur 2001-2006, eindelijk ten uitvoer werd gebracht. Het is ook niet de eerste keer dat onze voorstellen met vertraging een beslag krijgen. De rol van onze partij als ijsbreker blijkt hierbij nog maar eens bevestigd. Dus, collega Van der Meijeren, u gaat er toch een beetje recht over wanneer u letterlijk stelt dat, en ik citeer uit uw tekst, deze werken als excuus dus dienen
om de voor enkele leden van deze meerderheid storende staatsapparaten te verwijderen. Onze fractie vertegenwoordigt ook een Republikeinse partij en we willen deze portretten al jaren weg. Voor ons geldt nog steeds, en ik weet niet of de overige partijen dezelfde mening zijn toegedaan, dat monarchie niet rijmt op democratie. Een geldverslindende fundamenteel ondemocratische instelling die zo'n slordige 54 miljoen euro per jaar kost aan de belastingbetaler, mag wat ons betreft onmiddellijk worden opgedoekt. Het in stand houden van het Belgische Koningshuis kost 60 maal meer dan het Zwitserse federale presidentschap. Ik hoef jullie ook niet herinneren aan de recente strapatsen van tante Fabiola en haar Fons Pereos, het enfant terrible en skikampioen Laurent en de door kenners aangetoonde onderkaming van de troonopvolger IWKW, ik wil koning worden. We geven collega Vermeer wel gelijk over de krakkemikkige communicatie van de coalitie over de verwijdering van de portretten. Dit kon absoluut beter. En we zouden tot slot willen suggereren, hier op regelmatige wijze, andere kunstwerken van Schotense kunstenaars te laten zien. Dan heeft iedereen er wat aan en de kunstenraad kan hierin een voortrekkersrol spelen. Dank u. Dank u, Piet. Zijn er nog tussenkomsten? Zijn er nog meningen te vertolken? Dan sluit ik dit punt af.